Hij gaat op die kant op. Daar, voor die boot, voor de bot kloppen. Laten we afspreken dat we op 3 loslaten. Parallel even, wat kan. En wel ver. Ver gooien, hè, jongens. Nee, 1 voor 1, dat doen we gewoon zo. Op 3 loslaten, hè? Dus op 3 gaat hij vliegen. 1, 2. Nou gaat hij vliegen hoor, daar komt hij! En dan gaat hij. 1. Die moet hoger! 2. Hoger! 3. Zo ver hebben we nog.